In de verte zien we dat ze nog steeds aan het werk zijn aan de hoogwatergeul bij Lom. Loek, hoogwatergeul, even het principe daarvan. Ja, de hoogwatergeul zijn dus werken en wat het principe is dat ze eigenlijk echt gewoon ruimte aan het graven zijn voor de Maas. Want deze hoogwatergeul die is eigenlijk een van de eerste onderdelen van het project Zandmaas. Dat is een project waar ze zeg maar, hoogwaterveiligheid combineren met natuurontwikkeling, maar vooral ook zand- en grindwinning. Ja, lang geleden begonnen natuurlijk. Lang geleden begonnen, want dit is eigenlijk een reactie op de hoogwaters in 1993 en 1995. Na die hoogwaters er was een probleem, te veel hoogwater. En toen veranderde eigenlijk de kijk van leven met de Waas van vluchten, hoe we het bij het Hoogwaterhuis zagen, naar ruimte creëren van de Maas. Want we moesten gewoon ruimte creëren. En dat werd hier dus letterlijk gedaan door het af te graven. Daarbij krijgt de natuur ook ruimte. Daar krijgt de natuur ook ruimte voor. En je creëert ook zeg maar, een 100 hectare groot riviergebonden landschap. Dat landschap dat is ook iets wat wij over een tijdje, als dit klaar is, krijgt het Limburgs landschap dan in beheer. Zijn er al plannen voor of zijn jullie benieuwd wat jullie aantreffen? Nee, er zijn nog geen concrete plannen voor. Eigenlijk zijn onze terreinmedewerkers nu een soort van oriënteren wat we hier gaan doen. Of we hier gaan begrazen, wat hier allemaal komt. Maar dat het een bijzonder landschap is, dat is het zeker. Ja. Er wordt nog gewerkt dus aan de hoogwatergeul, maar heeft hij inmiddels zijn dienst al bewezen, zijn waarde? Dat kun je wel zeggen. De hoogwatergeul die zorgt ervoor dat hier in de Noordelijke Maasvlei het waterpeil, of het Maaswaterpeil met 12 centimeter verlaagd is. Dus ook met hoogwater is dat bijzonder prettig. Ja. Maar hij heeft ook een recreatieve functie, vooral voor de inwoners van Lom. Die kunnen hier straks als alles af is, kunnen ze hier aan een soort van strandje zitten. Een geulstrandje. Een geulstrandje. Wat ook nog wel leuk is om te vermelden is dat bij het ontgraven of bij het afgraven zijn ook leuke archeologische vondsten gedaan. Onder andere 60 graven, maar ook een soort van rituele plek een rituele cultusplek. En zo kun je eigenlijk dus zien dat men al bijna 3000 jaar geleden ook al rond de Maas leefde. Je zegt, het had ook wat kleinschaliger gekund. Ja, precies. Kijk, als natuurorganisatie hebben wij vooral ook nu zoiets van zo'n hele grote landschappelijke ingreep. Ja, is dat wel nodig en moeten we dat wel willen? Want we hebben hier een heel mooi terrassenlandschap, een Maasterrassenlandschap. En daar is gewoon een supergrote hap uitgenomen. En dat vooral weten we nu, dat het veel subtieler en kleiner kan. Maar om dat te laten zien moeten we eigenlijk naar Arsen. Ja, stroomopwaarts. Stroomopwaarts, ja, die kan dan.